hetzelfde moment ben je ook thuis. Die Waalhaven, dat is een grote pak met water. En als je die in of uittrekt, dat merk je echt. Gaat een hoop water gaat erin. Lokaal vult het op en dan loopt hij weer leeg. Als je rondgaat, je moet achteruit naar pier 6 of pier 7. Dan moet je daar rekening mee houden, hè? Dat je een soort aanpasmanoeuvre maakt. Ik heb altijd tankers gevaren. Nou, ben je altijd ver weg van alles. Ja, je komt wel op mooie plekken natuurlijk. Ja, heel veel beveiliging, ja, weinig tijd. Maar Antarctica heeft toch wel de meeste indruk op me gemaakt. Edwin had het beste voor elkaar, die lag gewoon... In het begin van mijn carrière lag ik inderdaad regelmatig 4-5 dagen binnen en dan had je misschien één dagje wacht. Maar nu liggen we ongeveer 3-4 maanden voor Somalië te dobberen. Ah, ja. Ja. Nee, het is mooi geweest. We gaan even oefeningen doen. We gaan aanpas van hebben doen. Dat is een manoeuvre die je heel veel gaat doen, waar je heel veel plezier van gaat hebben. We zijn de boeg één tandje naar stuurboord. Anders zwaaien we zeg maar door. Ja. Ja. Boeg één tandje naar stuurboord. Het is heel langzaam vooruit. Het is heel langzaam vooruit. Bakboord 20. Bakboord 20. Nou, op een gegeven moment dan, wordt die vaart door het water wordt nul. En dan ga je dus met de stroom achteruit. Op een gegeven moment, als je vaart door het water nul is, dan is je boegschroef maximaal. Zie je, komt ie. Hij komt niet. Ja, daar komt ie, zie. De stoom wordt nou weer minder en dan gaat de boeg het winnen. Stop de boeg. Zie je? Dat was wel heftig. Ja. Gelijk de voorhoogte schaal van de Winsbrug en de Rassenbrug en dan zie je dat het precies een meter scheelt. Dat hebben die Nederlanders goed gedaan, hè? Dus al die kabel, elk kabel had zijn nummertje, je kunt overal bij. Dus... We hebben een los, maar we nemen er geen risico in. En jou ook graag gedaan, jongens. En daar zitten de brugwachters. Die bedienen 7 bruggen hier. Maar je ziet elkaar niet, hè? Je ziet deze brug hier, die ligt in de bocht. En dan moet je ook zo bochten dat je antenne door het midden gaat. Dat is het hoogste punt dan, hè? Je moet dan even melden als je het midden nodig hebt. Dit is de bocht van S, die moet je altijd goed nemen. Dus je moet altijd zo lang doorvaren, zo lang mogelijk doorvaren. Dat je die boeien zeg maar, op 400 meter hebt. Gewoon dit kantje aanhouden, gewoon doorvaren, doorvaren. Nou, die bakken zijn onverlicht. Op de raden zie je ze wel. De bedoeling was ooit om deze bocht helemaal af te snijden. Maar dat hebben ze nooit gedaan. En dit is ook nooit opgehoogd, waardoor dit stukje grond, dat is eigenlijk heel wel bijzonder, omdat het wel heel erg oud is. Elk gat waar water is, wat bruikbaar is, daar zit wel een werfje en er wordt wat gedaan. Hè? Er komt toch nog veel bruikbaarheid, vind ik. Maar dat je daar, het is een smal stukje, dus je moet nog gauw denken aan een slijbootje hier, als je hier achteruit. Maar het is echt heel krap. Zwaaien van steentjes.
vis of walvis en noem maar op. Dus het is eigenlijk gewoon, ja, zoek je weg maar. En je moet er ongeveer die kant op. En zie maar hoe je er komt. En, kijk, daar hangt natuurlijk ook een prijskaartje aan vast. Want je zit dan 3 maanden thuis. En dan zit je weer 3 maanden aan boord. En dit is natuurlijk een prachtige oplossing.